Dit is de Catharinakapel, de oudste zaalkerk van Nederland. Buiten is die heel oud en binnen is ze supermodern beschilderd in de Cobra-stijl. De Catharinakapel in Oud-Le-Miersch stamt wellicht uit de Carolingische tijd en is in 1978 aan de binnenzij gans beschilderd door kunstenaar Hans Truije. De kapel die staat in feite met de vis in je water. En op het ogenblik is dat water aan het optrekken door de muren. Die verf die begint af te bladderen. En de hele interieur is in een hele slechte toestand. En we willen nu proberen om die kapel warm zo terug te brengen, zo wie Truije ze had geschilderd, die jaren 70. Maar het zal een heel karwei worden om die weer in de oude toestand te krijgen. Nee, ja, de kerk is er eigenlijk best erg aan toe natuurlijk. Ik bedoel, we zijn hier al sinds 2005 of zo aan het restaureren. En iedere keer komt toch de verf weer los. En de schilderingen zijn geschilderd in acryl. En je moet je voorstellen dat dat een beetje een laagje plastic is, wat je op die muur aan hebt gebracht. Dus dat kan niet lekker ademen. En ook door de lage temperatuur is die verf niet meer heel flexibel. Dus die krult iedere keer weer van de muur af. Ik heb er vroeger aan meegewerkt. Dus, toen ik 16 was, ben ik van school afgegaan. En heb ik mijn vader meegeholpen. En met het uitzetten van een houtskool met vierkanten in dat tongewelf. En heb daar in die maanden dat hij daar gewerkt heeft, heb ik daar meegeholpen. Soms de grotere vlakken mocht ik dan schilderen. En ik heb het ontwerp wat hij had in stukjes gezaagd. Zodat hij vierkantjes had. En dan kon hij met een vierkantje. Wat ik weer vergroot had in houtskool. En in een vierkantje kon hij weer schilderen. Dat is eigenlijk een vrij oude techniek is dat. Die vroeger veel gebruikt werd. Dus, Hans Truije is in 1928 in Surabaya geboren. Zijn jeugd brengt er door in Den Haag en in Nijmegen en hij studeert onder meer aan de Jan van Eyck Academie in Maastricht.
In 1970 trekt er zich als vrije schilder terug in zijn atelier op Huize Retersbeek in Klummen. Veel van zijn werk bevindt zich in museale collecties zoals het Bonifante Museum in Maastricht, Museum van Bommel van Dam in Venlo en het Gemeentemuseum in Remung. Hans Truije is gestorven in 2005. Ja, ik kreeg die opdracht dan en ging dat samen met een vriend. En die was, dat is een geestelijke, rector Bende. En de iconografie moet natuurlijk kloppen. Dus mijn vader kwam met het verhaal en hij wist best wel veel van de Bijbel. Dus daar hebben ze het hele scheppingsverhaal doorgenomen. En daar heeft mijn vader zijn verhaal van gemaakt op zijn wijze. Also zunächst mal ist es eine Ehre, ein Stück eingebunden zu werden und ich hätte sicherlich bei einer konkreten Nachfrage auch versucht zu helfen. Ich glaube, das war aber gar nicht erforderlich. Es sind genügend Menschen dort beteiligt, die wissen, was sie tun und ich fasse es als Ehre auf, dass man wahrnimmt, dass die Region hier zusammengehört und dass man auch von Aachen aus gerne eine Begleitung dieses Prozesses gehabt hat. Das Problem dieser Gestaltung ist, dass die Art der Materialien, die verwendet wurden, eine so lange Zeit nicht übersteht, wenn man sich nicht darum kümmert. Und ich glaube, dass die Katharinenkapelle es in der Gestaltung aber verdient hat, dass man sich darum kümmert und dass man die Gestaltung auch zukünftigen Generationen noch zeigt. Es ist in jedem Fall Kunst und es ist die zurückliegende Zeit, also Geschichte. Natürlich muss das jeder selber bewerten. Es hat seine Berechtigung und es muss wertgeschätzt werden, weil es eine wesentliche Gestaltung eines wichtigen Gebäudes ist. Und für die Region sind Kirchengebäude dieses Alters mit einer solchen Geschichte auf jeden Fall etwas Markantes, etwas, was die Entwicklung der Region prägt und etwas, das man nicht verstecken sollte, sondern zeigen sollte. Momenteel zijn we bezig met het fixeren van de opstaande verfschilfers. Om deze te fixeren bevochtigen we eerst de schilfer voor met een mengsel van water en ethanol. Dit gaat ervoor zorgen dat de lijm die we gebruiken om te fixeren dieper doordringt en dat de lijm ook overal goed aangebracht kan worden. En tegelijkertijd wordt de verfschilfer ook al een klein beetje zachter, zodat deze niet afbreekt bij het fixeren. En als laatste stap gaan we met een warme spatel, een klein strijkijzertje eigenlijk, de verfschilfer mooi vlak tegen de muur duwen, zonder dat deze afbreekt. In een laatste fase kunnen eventuele verfresten verwijderd worden met een mengsel van solventen en water. Op het eind van de oorlog, toen moeten dus loopgraven werden in Nieswiller. En daar komen de Duitse militair, die houden lijsten van de gemeente waar opstond waar mannen waren. Die komen er met en die jonge hoesten, en zaten, heeft hun 3 mannen op mijn zoon, die moeten die loopgraven met komen maken. En dat kroef vuren 's morgens, tussen 6 uur 's morgens, kroef het door dat luik van de kapel over naar de zolder op, naar het torentje nee. En de zootse verdam midden de maanden 15 bij 20 zoot voor in dat torentje en daar was nog dat galmgat toe. Dat zou voor die Duitsers komen
En dan, ja, dat doet ze eigenlijk nog niet met z'n omen. Voor angst dat ze zich toch zo ontdekken. En de jongen die de huis nog, en dan komen die weer bij de man van mij. En dan zaten ze, ja kijk, hij zo 3 mannen. Waar zijn die? Ja, zat de man, die werken op de mijn, die zijn op dagdienst. Oh, dat wordt goed, dat jongen ze. En dat bleef voor de Zeetse bestaat voor die waren maar op zo'n jaar. En dat jongen waren maar af. Maar de hand van een week lang zijn voor ieder morgen dan 6 uur op moeten klimmen. En dat trok voor de ladder op. Dus toch dat luik erop en dat trok voor de ladder op. En dat luikt zo. En dan zat ze voor in dat tuintje erover. We zijn nu zover dat wij de restauratie kunnen afsluiten. We kunnen niet echt spreken van een restauratie. Het is een consolidatie. We proberen te behouden wat te behouden valt. Het wordt ook niet allemaal helemaal gereconstrueerd. Dat gaat niet. Zeker met dit soort moderne kunstwerken is dat heel erg moeilijk. Het streven is nu, omdat het kunstwerk toch constant degradeert. We hebben de hoofdoorzaak, veroudering van de verf, de niet juiste ondergrond voor deze toepassing, de vochthuishouding enzovoort kunnen we niet zo beïnvloeden. Dus we moeten ermee leren leven dat het kunstwerk constant aandacht nodig heeft. En vanaf nu zijn alle middelen die we nu beschikbaar gaan krijgen, en we doen ons best allemaal om dat ook geld binnen te krijgen. Dat wordt gebruikt om elk jaar de schal terug te laten komen om weer wat bij te werken. En op deze manier hopen we toch het kunstwerk nog heel lang te kunnen behouden. Ik sta maar aan de lui, wanneer ze hier binnenkomen. Ik waarschuw, er komt een cultuurshock wanneer er een komt. Die kapel is Jans oud-boeze en Jans modern van binnen. En het is er zo, wanneer de lui dus niet gewaarschuwd zijn, dan komen binnen en ze kijken en dan zeggen ze, het zijn kinderen werk weer. Dat is echt kinderwerk. Maar wanneer ze er uitslag gaan krijgen, dan sleet de mening meestens Jans. Ja, ik kan me dat goed voorstellen. Toen ik er voor de eerste keer kwam, toen het af was, ik ben daar ook tussenposes niet geweest. En dat heb ik nu nog steeds, daar ga ik zitten, want het overdondert je. Ik kom dan in een schilderij van mijn vader. Dus dat ligt best wel emotioneel toen hij gestorven was. Ik ben er ook een hele tijd niet geweest. Daar heb ik er lang mee gewacht, want ik weet hoe heftig dat kan zijn. En dat is natuurlijk voor een ander, is dat ook voor mij, omdat ik dat persoonlijke nog erbij heb. Dat mijn vader niet meer leeft en dat het een heel persoonlijk iets is. Je komt binnen en je zit in een schilderij, de nalatenschap van mijn vader. Zit je middenin. Dus dat werkt heel emotioneel. Dus ik kan me ook voorstellen, als je nou nog nooit van dit soort kunst hebt ervaren, dat dat heel heftig is. Wie de truien herinnerd kwam in 1978 om dit te beschilderen, toen voelde eerst hij de boog op. Dit is een boog ohne afscheidingen. Hij zat daar ook de Janse boog, namelijk als de hemel en hij wordt versteund als de eerd. Ik probeer in die aukerig hemel en eerd te verbinden en het scheppingsverhaal uit te beelden. Hij begon door met dat groene zwart vlak, dat reikt van de hemel bis de eerd. Het is het begin van de schepping. In het begin van de schepping word je lid. Je band, je sterren, je zon, alles wordt duister. En dat schildert hij met dat vlak. God kwam en blies over de wolken. Het is de blozende en hijgende God. En uit de chaos ontstonden de planeten. Toen schiep God de mens, bovrig, Heer Adam en Eva.
De eerste mens, dem zit ze centraal in het heelal. En aan die kant zit er het hoofd van de Madonna. En uit de geboorte van de Messias vloeit het levenbrengend water, de Jaanse moer vol. Hij zit er de Messias ongeboren. Hij dansend als king over dat wasser heen en door de volwaardige Christusfiguur. Wanneer je voor de Jaanse moer bekijkt, dan ziet er de Jaanse moer die steeds in het zegen van de hand.